Oh. Jongens, aan de kant. Kant. Oh, dit is mooi. Wauw, nou dit vinden vogeltjes denk ik wel heel erg lekker. Alleen was het net in ijzeren dwang. Nee. Hey, een naaierij. En naar je vlog. Een nieuwe vlog. Joet, even wat oorzaak. We doen een activiteit van Chits. En de activiteit van Joet is als volgt. Het is wat winterwaar, dus de vogeltjes die hield het meer moeite om eten te vinden. En nou ja, dan kun je natuurlijk naar de winkel gaan, vetballen kopen, dat soort dingen. Maar wat is er nou leuker dan zelf iets te meidje van een soort van vetbal, maar dan oors. Let maar eens even zien, jongens, wat hebben we? We hebben kokosvet. Ja, je hebt dus het vet nodig. Kist gehaald frituurvet broeken. Maar ik vind dit zelf wat prettiger. Dit is kokosvet. En dat is nog het. Maar daar doen we aan zijn in dat pantje. Daar scheppen we het in. Ja. En dan zeg maar, dan kies het in een vormje doen. Nee, maar het eerst ranen. Hè? Eerst op gas van u. Ranen. En dan kun je hem een vormje uitzieken. En dan moet er eigenlijk eerst in de koelkast. Want dan moet het vet bij hut worden. En als het vet dan hut is, dan kun je hem nog meer versieren. Eventueel doe je er dan wat pindakaas op. Ja. En kun je er nog wat nuutjes of zo opdrukken. Ja. En dan kan het mooi boetensteen of hingje. En kan de vogeltjes er lekker van smikkelen. Nou ja, wie neem je hem Joet mij in deze activiteit? Het meidje van vetboom à la cupcake à la taartjes. Dus ik ben benieuwd als je hem de thuis proberen in. Laat het thuis dan even weten en stuur even foto's. Dan kan ik die even chillen onder meesken. Wij gaan aan de slag! Dit is een groot stuk. Oh, goed zo zaken. Dit is pas een groot stuk. Ja. Dat scheelt ook. Ah, klasse Rolf Jan, die wie het. Wat doen ze al hier, Hilda? Dit is leuk. Just u die van me? Daar moet het aan in, hé. Daar moet het aan in. Kijk maar deze niet. Nee, ik heb er een ding. Klasse, goed zo, pak hem eruit. Wow. Die is super. Nou, dit is al klaar. Zal ik die helpen? Die voelt vol Zeg, pak die maar. Dat is echt het liefste stukje was oorstation. Ik denk dat de saan eerst al vol is. Doen we aan verder, jongens. Zetten we dit eerst op gas voor nu. Ja! Oh, pannen vol. Echt waar. Check, dit jongens. Volgens mij is dat tussen. Deze. Te warm. Oh. Ja, ik get hem. Tja, jongens, het werd al zacht. Het ging gewoon. Doe je best. Het rookt wel namelijk. Ja, een beetje naar kokos. Dit is kokosvet. A few moments later. Klasse, vrouwje. Het is steeds licht, zie je dat? Ja, maar je zit echt op je. Wat cool, dat was zijn de stick naar Dat het nou dit wordt. olie. Ja. Maar maar wel heel voorzichtig erin je. Ik zou even zeggen iets waar we het mij erin je te kennen. Want Ja, zo'n zuurlepel. ja, Een maatbeker. een maatbeker, dat is nog een beter idee. Ik zou zo even kijken. Dit is handig, denk ik. Kan hè? Ik heb het daar aan in, maar dan kan je ons de beurt in je figuur jitten. Dit ligt op champignon. Oh ja, Champignon. Champignon. champignon is ook een Pompoen. pompoen. Goed lekker, hè? En Ah, dat kennen we uit, dacht ik haast dan. Haast, ja. Oh, het begint een beetje te piepen. In die eer? een paddenstoel. Dat moet ik Dat zeggen. is heel heet, jongens. Ja, toppie. Oké, dan maar we heel voorzichtig doen, want het is wel heel heet. Dus ik til het even naar de tafel en dan help ik de jeugd even. Oké, jongens, ik laat het vet krijg nog een beetje uit. Het is nog wel heel zacht. Welke vorm wil je hem dan? Die wil zaken. Vrouwlie wil die. Rolf Jan, wat was het toen dan? Ik denk dat doet zand. Derde. Zoaste. Ja, nou top. Dan maak je San. Maar je vast een beetje in de onderkant, een beetje siert. Dat er op de onderkant op de bodem echt lekker siert zit. Ja, een beetje. En dan kun je het aan wel in laagjes opwerken. Dus een laagje siert en dan een laagje olie en dan weer een laagje siert. Dat doet Ja? dik. Oeh, die is schattig. Was net nog in haar, Rolf Jan, dus die... nog. Oh, maar het wat shitje zien, toch? Dan is dit samen klaar. Dit is al klaar. Als we net met bewegen, hè, maar ze hier stil letten. Oeh, en de grutte van zaken.
heel vol. Een liedslaagje doen, maar een beetje uit, je er nog een beetje. Ja, dat wil wat. Ja, want doe het echt mega. Als je dit dan. Ja, het liedste. Dat ik dit echt krijg, jongens. Nou, dan maken we even wachten tot dit uithoort en dan gaan we trom bij de volgende laag. Later. Je mag nog een prutje maken, jongens? Ja. Ja. Zullen we direct nog wat... Hier maken. Ik zet hem met verder op tafel zaken, Rolf Jan, dan kan ik er olie in. Beter. Oké. Die kan holy. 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 Rolof Jan met het tweede kweeën. Ja, dat niks, jong. Om net wat ze wat heel mooi Was meteen met het lepeltje weer wat bron lezen, Teertje. Dit is zeker Rolf Jan, die grote ster? Ja. Ik hoop echt dat dit goed bloot lezen. Lezen bloed. Lezen bloot. Is het alfabet? Ja, joh. Ja, dat ook altijd. Vind je het al vervelend dat ik dat doe? Ja. Verbeteren? Mooi zo. Ja, dat hij een paar keer dat hè? Ja, mijn tante. Goed zo, paken en tante van Teertje. En mijn huid en mijn nek. Goed zo, heid en mem van Rolf Jan en Teertje. Nee. Rechtop praten, net verkeerd om. Rechtop praten? Ik ken het. Goed om praten. Dit is maar nog Ik ja? hoop echt dat het ik ben net klaar. lezen bloot. Ik doe mijn best, heel voorzichtig. Bij Teertje kijk ik wat te mal, hè? Ja, de nutjes boven lezen. Het is maar die drutte. Zullen we hier ook nog wat bieden? Ja. Die van Teertje een beetje. Iedereen. Oh, die is echt mooi zaken, maar dat reet lijkt het mooi, hè? Ja. Ik geef het even naar je erin, dan kom ik van het volgende laagje. Volgende laagje, jongens? Ja. Ja. Nee, zet Rolf Jan. Dat dient als lijst, jongen. Rolof Jan is nog steeds. Zo, de jaren creaties. Oh, Zaken no, daar creaties. vind ik deze het mooiste. Die is heel mooi. En de Hitske creaties. ja, misschien nog een beetje. Super. Nou, net als mij ben we klaar. We gaan de eerste in de koelkast zetten. Zullen we die grote together aan Teertje? Maar had je net nog wat bij? Ja, ik is dan een beetje bij de warme. Nou, ik vind het eigenlijk wel mooi, hoor. Ik denk dat het wel kan. Ja? Maar we is together in het hele Teertje. Ja. Pak je die twee puntjes? Ik neem ondertussen gewoon even in mij. Oh, ik mag even. Ja. Oh, dat lijkt goed. Dat lijkt niet zo goed. Lucht op maar, lucht op maar. Oh. Jongens, aan de kant. Kom. Zet ik dit in een wasmachine komen? Net creëren. Nee! Ga je Zo gauw dan. Ja. Oh. Nou, dat is een beetje nice van. Dan pak ik er mijn doekje. Ah, super. Pak het oren. Zet Steam direct in. Zet die er maar boven dan. Yes. Pakken we de oren nog even. Weer nou ongeveer een jaar hoe de viert. We zullen eens even zien dat het al wat uithudden is. Zeg eens even, jongens. Vier eens even. Is er wat hudder worden? Ja. Ja? Mag ik filmen? Yes. Veel maar even, jongens. Nog net hudder genomen. Oh, jij mag. Ja? Dat is het echt goed. Ah, klasse. Net een botting drukken. Ik wil dat, ja. Nou, zullen we jaloerken weer een keer, ja? Oh, deze is nog net goed. Van mij komt het goed. Nou, nevens mij is alles hut worden, jongens, hè? Ja. Dan geven ze er nou uithalen. Stand dat ik wat naar je van helpen, Ja. die wie op. Ja, die gaan wel opmaken. Dan geven ze, proberen je eruit te halen. En dan kunnen we daarna eventueel nog versieren. Terug, dan dit als een soort van liem te broeken. De pindakaas is dan de liem. En dan kunnen we er eventueel nog... Glazuur soort van. Ja, en dan kunnen we dit er nog opplakken. Ja. Begin Maar precies. hoe is dit hier dan? Ja, dit is een wat lijster. Dit is meer flexibel. Dit is de flexibele, maar... Ja. Rolf, ja, welke? Dit is weer van die, hè? Maar hij weet al wel. Oh shit, ik had liem. Haal je er maar uit. Oh. Ja, dat had al Ik in. ben wel heel blij. Oh. Dit wordt eerst wordt. Maar Matte dan? Oh ja. Wauw. Maar Master zit waarschijnlijk dat er op smarren of maakt van het op het nutje smarren? Ja, dat zou ik dan een beetje op... ja, we kennen beide. Was toen zelf het handigste feest. Nee, dus er nog een. Mag ik even helpen, jongen? Het is fijn. Oh, heel prettig. Heel prettig. Wauw, dit is leuk. Pak ze bril af, ja? Ja. En die nog. Ik begin met deze. Wauw. Pindakaas. Dit is een grut. Dit lijkt het gewoon Iers. Wat is het nou? Maar ik help hem nog om eruit te halen. Van weer, ja, ze die de liedjes meestal nog uit halen.
Mag ik daar ook van in uithalen? Tja. Is die nog aan? En dan zou ik Ja, met dat is wel deze een zaak. versiering. Ja, ik zou proberen de eerste erin te hebben. Dat is lastig, denk ik. Dit gaat wel hartstikke mooi. Weet je wat jaren dat? Wauw. En had je hem zijn kleer, maar hem ze hierop zetten. Behalve de hele grut, die passen er net op natuurlijk. Voor de liedjes. Ik heb op de etagère. Wauw. Super mooi. Die kleur? Zullen die erop zetten? Nee. Nog niet kleur. Oh. Maak een mes. Ja. Mooi dit. Ik gewoon als normale pindakaas gewoon. Ik weet al iets. Tje, en dat staat. En staat gist hem. Dus staat. En dan maak ik streepjes en hokjes. Oh, dat is een goed idee. Hè? Oh, dit is mooi. Wauw, nou dit vinden vogeltjes denk ik wel heel erg lekker. Alleen was het net in ijzeren dwang. Nee, dat is een... nou jongens, we gaan dus vetbal, maar op een andere manier. Cupcakebal maken voor de vogeltjes. Het eerste is, als dat mem zijnde of begeleiders zijnde, wat jij de tijd is het beter wat jij het kokosvet al even smelten. Dat het alweer een beetje dikker wordt en iets minder heet is. Zodat de mensen hun net baan en het er zelf in te kennen. Nu moesten we een beetje wachten, maar dat hindert niks. En het had ongeveer 2 uur in de koelkast staan, hè? Dus dat voel is wel taak. Nou ja, nu kan het boeten op de tafel en kan de vogeltjes er lekker van eten. Dus jongens, maakt je hem de tek, stuur me foto's en let dus weten dat het BMX een mooi slag is. Ja, dat is goed. Je zit een score in. Hey, bij zo'n sissen. Vond je hem? Een leuk vlog, abonneer je en zet het luid toen kom mee. En wie het net een chill hebt te downloaden van Tablet of stil. Maar die vette hond. Juist dat, lekker vet. Hey, on to naar je chitsvlog. Hey ho! Hey ho!